een mantelzorger is iemand die voor iemand zorgt. En dat is vaak in de eigen omgeving. Bijvoorbeeld een kind of een ouder. Of, het verschil met mantelzorgvrijwilligers is ook dat je van mantelzorg zelf niet kiest. Dus als iets wat gebeurt, dan moet jij zeg maar voor gaan zorgen of er moet iets gebeuren. Officieel is het zo dat je een mantelzorger bent als jij meer dan 8 uur per week of langer dan 3 maanden voor iemand zorgt. En dat kan echt verzorgen zijn, maar dat kan ook praktische dingen zijn, zoals meegaan naar het ziekenhuis of de boodschappen doen, dat soort dingen. Een jonge mantelzorger, dat kun je eigenlijk bij alle jonge mantelzorgers, als je bijvoorbeeld een broertje of een zusje hebt met een beperking, of bijvoorbeeld een broertje of zusje met autisme, waar, dus veel, waar de ouders veel zorgen voor hebben. Ik bedoel, dan is jouw leven is dan natuurlijk wel ietsje anders dan als dat niet zo is. Bijvoorbeeld, je moet er voor je zusje zijn, je moet oppassen, je moet je gedrag er een beetje op aanpassen van, hè, gaat dat nou wel goed? En dat is moeilijk, omdat jonge mantelzorgers dat zelf niet doorhebben. Dus zij zijn zo opgegroeid in dat gezin en dat is altijd al zo geweest. Maar een situatie voor jonge mantelzorgers is wel anders dan in een gezin waar niet een beperking in beeld is. We zijn nu vooral bezig om die jonge mantelzorgers überhaupt te vinden. Dus iedereen die zich aangesproken voelt, meld je. Dan kunnen we samen, en het hoeft niet per se een dag voor de mantelzorg te zijn, maar alleen al activiteiten. Dat je samen met elkaar in gesprek kunt van, hé, hey, dit is nou bij mij thuis gebeurd. Hoe kan ik er nou mee omgaan? Hoe doen jullie dat? Dat je samen zeg maar, kunt kijken van, ja, wat is een jonge mantelzorg nou eigenlijk? En wat betekent dat? En hoe kun je ook voor elkaar zijn? Hoe kun je elkaar tips geven?